Welkom dames en heren, dit is the love lesson for the month of December for the Waterman Weegschaal and Tweeling. So, voor jullie Waterman Weegschaal en Tweeling mensen, jullie zijn leuk mensen. Het is een algemeen lezen voor jullie. Wat is hier en wat komt uit is reconnection, oké. En dus heeft mee te maken met een visperson. Heel veel van jullie Waterman mensen, tweeling, wil een reconciliation met een visperson. Sommige van jullie wil terug naar een visperson. Een visperson wil terug bij jou. Dus iemand van de verleden, dat is een visperson, komt terug in je leven om soms soort van connectie te doen met jou. Deze persoon wil weer in je leven. Dus ik zie dat deze persoon heeft jou verlaten en nou wil ze reconnecten met jou. Dus Waterman Weegschaal en Tweeling verwacht dat iemand dat heb je verlaten in het verleden wil een reunion met jullie. En deze persoon komt terug en offer je some soort van liefde. En de stability van liefde is dat sommige van jullie vrouwen en sommige van jullie vrouwen komen achter some sort of a deceptive spelletje wat een ramlier of boodschapper person heeft gedaan. Dus ik zie dat heel veel van jullie Waterman Weegschaal en Tweeling mensen komen achter dat ik ken een vriendin dat is een ramlier of een boodschapper at een affair en met je man of een affair met je partner. En of deze persoon even vertellen over een affair dat je heeft. Dus wie is deze persoon? Het is een ramlier of een boodschapper persoon. Het laat niet even laten zien wie het is. Het is een ramlier of een boodschapper vrouw. Maar deze vrouw, je komt achter dat deze vrouw heeft some soort van affair met je partner, met je man. En de waarheid komt even boven water. Of je gaat even achterkomen dat deze persoon echt met je man naar bed geweest. Oké. Nou, we gaan eerst de eerste week even gaan bekijken. Nou, some sort of a situatie is daar waar jullie heeft een boodschap, een steermaak of boodschap of een stembok stier of een boodschappervrouw. Dat is een vriend. En deze vriendin gaat aan jullie vertellen dat je man of je partner heeft iemand anders. Dus het is zoiets als deze persoon gaat echt aan jou het vertellen. Maar is het wel zo? Of ik ken dat jullie vrouw gaat even vragen als deze persoon samen, ja, dus ik zie dat sommige van jullie gaat even vragen aan deze vrouw als ze wil een threesome met u en je partner, maar is een nee. Oké, en ik zie dat deze vrouw, als je vraagt deze vrouw, zie je, zij is in de omkeerpositie, omdat het is niet haar dingen. En ik zie dat door de vraag te stellen, is een nee. Dus als je hebt het in je hoofd, als je hebt het in de hoofd, je hebt een vriendinnetje, de vriendinnetje is een stiermaak of steenbok person, en je hebt het in je hoofd, als ze willen threesome, je wil een threesome met haar partner, of een threesome, dat zij moet een threesome met jou en je partner, nee, is een nee. En
niet aan haar vragen. Als je dat vraagt, is een nee. En dat is niet prettig voor haar. Omdat het is niet dat type. Ik zie het kom op in iemand anders lezing ook. Oké, dus ik zie dat als je dat vraagt, je raakt deze vrouw kwijt. Omdat deze vrouw is niet de type. Dus ik zie dat sommige van jullie hebben het in je hoofd. En het is best, het zit je aan te steuken. Het is in je hoofd om te vragen. Als ze wil een threesome met jij en je man. Of ze wil een threesome met jij en je man. Maar niet vragen. Omdat deze persoon is niet open daarvoor. Het is niet een type dat is open voor dat soort van ding. Aarde mensen zijn anders. Ze zijn echt privé. Ze gaat privé met zijn relatie. Ze gaat privé om met ze huwelijk of zijn vriendschap. Je zal nooit weten als deze persoon heeft huwelijk probleem of dat soort van ding. Omdat deze persoon, steermaker of stenbok mensen die praten noten over zijn relatie. Ze wil gewoon daar niet in. Nou, ik zie dat sommige van jullie, there is a rumley of a boodschap persoon. This is a vriendinnetje. En is zo het says, ze heeft zo het says, ze praat slecht over deze persoon en zijn vriendschap. En ik zie dat sommige van jullie Waterman mensen realiseren dat deze persoon is degene. Je komt achter en je ziet de waarheid nou over een ramlier of boodschap persoon is een vriendin. Maar je realiseert dat deze vrouw heeft geen goed voor anderen. Het is als if deze vrouw heeft geen relatie. Ze heeft geen relatie, geen man. En niks is goed bij onder met de relatie. En je realiseert nou dat, hey, deze vrouw moet ik op mijn buurt houden. Omdat deze vrouw is niet goed op zich naar onderen. En ik zie dat deze vrouw, Ramli of boodschappenvrouw, gaat even lullen over een stiermaker, een stenbok aan zijn partner. En ik zie dat je gaat het terug om deze stiermaker, stenbok vertel. En je bent zo verdrietig omdat je realiseert dat deze vrouw is niet eerlijk, weet je. Het is als if je realiseert dat deze vrouw wint niemand niks goed. En ik zie, je bent zo verdrietig. En ik zie dat je weet de waarheid hierover. En het is zo dat sommige van jullie vrouw denken, hey, deze vrouw moet ik niks meer hiermee hebben. Als je realiseert de verdriet dat je heeft met deze vrouw, is dat deze vrouw, deze Ramli of boodschap vrouw, is een vriend. En ze praat en lullen over iedereen. En nu ga je realiseren, deze vrouw is niet goed bezig. Nou, deze vrouw heeft zoiets als, weet je, ik bemoei daar niet mee met mensen, relatie en situatie. En ik zie dat je realiseert dat deze vriend, deze persoon is echt iemand dat bemoeit niet mee in mensen relatie. Maar deze vrouw die lullen back off en praten over dingen. En ik zie dat je gaat een vriendschap met deze persoon beëindigen. Oké? Dus jullie dames, het heeft mee te maken met een ramli of een boodschap persoon. En je ziet deze persoon zitten, maar deze persoon heeft geen relatie. En deze persoon heeft zoveel jaloezie. En deze persoon lul echt alles over mensen en zijn relatie. En dit en dit en dat. En je bent verdrietig. En waarom ben je verdrietig? Is dat je realiseert dat deze persoon ze praat heel veel. En het is zoiets als een vriendinnetje en je denkt, ja, dit moet ik niet hebben. In de tweede week, some sort of informatie komt from a ramli of boodschap persoon dat maakt je verdrietig.
verdrietig en het heeft mee te maken met je eigen relatie. En is altijd over je relatie. En ik zie dat dat is niet gezond voor jou. In de derde week een huwelijk wordt kapot. Vanwege doordat sommige van jullie realiseren dat je partner is met iemand anders. Je partner heeft een affair. En je wil een cycle, je wil deze relatie of partnership beëindigen, oké? De laatste week je komt achter de waarheid over een rammelige of boodschappenvrouw. En je gaat even realiseren dat een stiermaker of steenbokvrouw heeft gelijk over deze vrouw. Dat deze vrouw heeft some sort of oogte op je partner. Of geslapen met je partner. Dus als je realiseert, deze vrouw is zoals ze bemoeit zich niet mee met vrienden en hun relatie. Weet je, deze vrouw, zij is al bezig met zichzelf. Weet je, ze realiseert dat ze blijft uit andermans relatie. En ik denk dat soms je kan luisteren en je geeft je opinie, maar het is niet dat je gaat altijd over mensen relatie even gaan praten, oké? Dus als mensen daar niet over beginnen, moet je het laten. Maar je realiseert dat deze rammelie of boodschappenman is either met je partner, of either vertel over een affair dat je hebt, of either vertel over some sort of a relatie, of some sort of a affair dat je heeft. En ik zie, jullie vrouw komt achter dat een rammelie of boodschappenperson praat te veel. En ik zie dat je realiseert dat deze persoon bemoeit toe mee in je relatie. En ik zie dat je gaat echt achteruit stappen van deze persoon, omdat je wil gewoon de vriendschap of de relatie met deze persoon beëindigen. Especially jullie dames. En dit is waarom ik zeg tegen jullie dames, het is beter om een sidekick of een relatietherapie of iemand anders buiten je vriendengroep om te gaan praten over je relatie. En waarom is dat? Sommige mensen bemoeien ze te veel in je relatie. En dit is waarom mannen moeten weten de grens van gezondheid met zijn moeder en de grens met gezondheid met zijn vrouw. Oké? En sommige mannen weten dat niet. Sommige mannen weten dat niet. Echt. Sommige mannen weten dat niet. En ik zie dat sommige van jullie dames gaat even realiseren dat een rammelie of boodschappenvrouw is te veel in je relatie en willen te veel weten en heeft te veel over je relatie geluld. En dat vind je niet fijn, oké? Sommige van jullie man, als je bent in een relatie met een rammelie of een boodschapper of een huwelijk, je gaat even de huwelijk beëindigen of omdat je realiseert of je gaat niet verder met deze persoon omdat je realiseert dat deze persoon is niet niet degene dat je wil verder in je leven. Je gaat de vriendschap of de relatie beëindigen. Mannen en vrouwen gaan beëindigen some sort of relatie met een rammelie of een boodschappenvrouw, omdat ze realiseren dat deze persoon is niet iemand dat ze wil de rest van zijn leven met, vanwege hoe deze persoon is. En ik zie, jullie dames is verdriet, maar jullie mannen is ook zo, het zegt, nou snap ik het. Ik moet echt niet met deze vrouw. Whatever deze vrouw heeft gedaan, sommige van jullie mannen denken, hey, ik moet echt niet met deze vrouw. Nou zie deze vrouw voor wie ze zijn. Ik moet hier niet mee. Ik moet hier niet mee bemoeien met deze persoon. En heel veel van jullie vrouw, je gaat even realiseren dat deze vrouw heeft heel veel jaloers en haat. En het heeft mee te maken dat ze heeft geen relatie en ze is niet getrouwd en ze heeft geen relatie. En dat is de reden waarom. Nou, dit is een vriendin. En ik zie dat sommige van jullie hebben some sort of an issue. En je wil daarover gaan praten.
Maar je weet niet als deze persoon is open om te horen. Maar ik zie verdriet. Verdriet. Sommigen van jullie zijn verdriet. Maar je weet niet als je moet met deze stiermaker of steenbok person kan praten. Als ze is daarvoor open. Maar ze is wel. Het is gewoon dat ze wil niet daar bemoeien. Oké? Dus is een vrouw. De stiermaker of steenbok person is een vrouw. Dat ze wil geen invloed hebben met je relatie, je huwelijks. En ze wil niet veel zeggen daarover. Dat is hoe ze is. Omdat ze vindt dat iedereen is in relatie en huwelijk voor some sort of a reden. En ze hoeft daar niet te bemoeien, omdat mensen moeten het zelf uitvinden. Whilst de Ramli of Woordschat person, die denkt dat ze weet alles. En ik zie dat sommige van jullie realiseren, ik laat dus even. Nou, sommige van jullie, een Ramli of een Woordschat vriendin gaat even vertellen dat een stiermaker of steenbok heeft gezegd dat je had de ogen op de man of zo. En ik zie dat je gaat even vragen als het is waar wat deze persoon heeft gezegd. En je wil zelf gaan vragen of je wil gaan weten als het is echt waar wat ze heeft gezegd. Omdat je voelt dat deze persoon wil gewoon problemen creëren. Vandaar. Oké? Sommige van jullie, iemand van de verleden komt terug. En ja, het is... jij maakt de beslissing als je wilt terug met de persoon. Maar ik zie een liefde van de verleden komt weer terug voor jullie. En het is... jullie moeten beslissing maken, oké? Jullie moeten echt de beslissing maken. However, het komt op. Jullie moeten echt de beslissing maken. En ik zie dat heel veel van jullie hebben relatieproblemen. Maar het is doordat mensen lullen te veel. Omdat ik zie dat deze Ramli of Boodschap person have some sort of a problema. Okay? En ze zit om te lullen over een ander vriendinnetje, over hun relatie of wat hun heeft gezegd. En ik zie je bent verdriet. Je bent verdriet en je realiseert dat deze persoon creëert gewoon problemen. En je denkt, Jezus, je ging over iedereen relatie, iedereen, je weet best en je ging over iedereen en je zegt dit en je zegt dat. En ik zie dat je gaat even realiseren dat deze rammensen wil nooit dat mensen zijn gelukkig. Dat deze rammensen denken dat ze weet alles. En nu realiseer je dat dit is geen vriendin. Ik moet hier niks meer met deze persoon hebben. Ik laat deze persoon, omdat ik word gewoon toe terugesteld als ik rond deze dame. Dus van dat. Dus ik hoor wel hoe het ging voor jullie. En blijf gewoon weg van vrouwen die denken dat ze hebben en ze weten alles over relatie. Blijf weg van die mensen, omdat niemand weet alles over relatie. Iedere relatie is anders en iedere mens is anders. En als je gaat denken, het is zo en het is zo en het is zo en het weet dit en het weet dat. En ze hebben dit en omdat je hebt problemen met jezelf en daarom heb ik geen relatie. Dus ik zal zeggen, ga even naar iemand dat is niet connected met je groep of connected met mensen. En daar ga je zien dat je gaat even realiseren dat mensen is gewoon jaloers. En especially mensen dat zijn niet in relatie is jaloers op andere mensen. Omdat zij is verdrietig. Maar ze kan het niet
laten zien dat ze verdrietig, maar is een vorm of jaloezie. Dus ze klagen over iedereen en ze vertellen hoe relatie is goed en die relatie is niet goed. En ze praten en lullen over iedereen. En jullie gaat het nou zien dat een vriendin of een vriendinnetje is niet goed bezig. Oké? Ik ga namaste tot de volgende keer.